200 mensen moeten morgen in Breskens hun huis uit vanwege een bomruiming. Maar echt indruk maken doet het niet. Je woont op 10 meter van een flinke vliegtuigbom. Nou, 5 meter is iets korter nog, maar daar lig ik niet zo van wakker. We liggen er al zoveel jaren, dus er is nog nooit iets gebeurd. En verder in deze Zeeland nu. Waarom halen we onze stroom niet uit België? En flitst die of flitst die niet? Goedenavond. In Breskens worden de laatste voorbereidingen getroffen voor het weghalen van een vliegtuigbom uit de Tweede Wereldoorlog. De 500-ponder ligt in de Krijnselaan. Bewoners van 120 huizen moeten morgen voor 1 dag hun huis uit. Ter voorbereiding is er al een hele bunker gebouwd om de bom heen. En morgen is het dan zover, dan komen ze de bom weghalen en ergens anders wordt hij dan tot ontploffing gebracht. In Breskens is dat niet nieuw. Vliegtuigbommen en explosieven, dat is hier al heel vaak gebeurd. En de mensen ook, zeker de mensen die daar direct omheen wonen, met hun tuin grenzend aan die bunker, zijn er ook niet echt van onder de indruk. Ja, ik was op vakantie, dus ik kwam terug en er was gewoon een tweede tuin in mijn achtertuin gebouwd. Dus dat is wel heel raar als je dan thuis komt. Hoe is dat gevoel nou? Je woont op 10 meter van een flinke vliegtuigbom. Nou, 5 meter is iets korter nog, maar daar lig ik niet zo van wakker. We liggen er al zoveel jaren, dus er is nog nooit iets gebeurd, dus ik lig er niet zo van wakker. Mensen die niet in Breskens wonen, die denken van jeetje, een vliegtuigbom in mijn achtertuin, levensgevaarlijk. Ja, maar is de wezen ook, hè? Als je nagaat, hè, massaal is niet voor niks weg. Heel Breskens ligt onder de bom, dus als je echt eens gaat zoeken, dan denk ik kan je heel veel huizen moeten afbreken. En Breskens en vliegtuigbommen, ja, dat gaat samen. Ja, een beetje wel. Ja. Er is genoeg gebeurd in de oorlog hier, dus dat is gewoon de realiteit. Waarom zou ik me druk maken? Het ligt er al zo lang, dus... En morgen wel een dagje weg. Iets geregeld? Ja. Ik ga naar mijn zoon toe. Die woont hier vlakbij, dat is makkelijk, hè? En als je terug bent, dan is hij weg. Slaapt het dan net iets beter of maakt het echt helemaal niet uit? Helemaal niks uit. Nee hoor. De vliegtuigbom wordt morgen in de loop van de dag weggehaald uit Breskens en tot ontploffing gebracht op een terrein bij Oostburg. Het is het grootste en duurste bouwproject van netbeheerder TenneT van het hele land. De nieuwe hoogspanningslijn die van Zuid-Beveland naar Zeeuws-Vlaanderen moet worden getrokken. Het hele project kost vele honderden miljoenen euro's. En daarom klinkt de vraag, waarom maken we geen gebruik van het Belgische netwerk om hoogspanning naar Zeeuws-Vlaanderen te krijgen? Dit hoogspanningsstation bij Sas van Gent ligt hemelsbreed zo'n 12 kilometer van de plek waarop de Belgische netbeheerder hier vlak over de grens een nieuw hoogspanningsstation aan het bouwen is. Waarom die kabels niet doortrekken naar hier, zou je zeggen? Nou, dat blijkt vanwege allerlei regelgeving niet te kunnen. Het is een hele logische gedachte om te denken van we sluiten Zeeuws-Vlaanderen aan op het Belgische hoogspanningsnet. Het ligt om de hoek. En toch kan het niet. En de belangrijkste reden is eigenlijk dat wij als TenneT verantwoordelijk zijn voor het Nederlandse hoogspanningsnet en dus ook Zeeuws-Vlaanderen. En we kunnen en we mogen die verantwoordelijkheid niet zomaar overdragen aan een Belgisch bedrijf. En dus komt er een peperdure nieuwe hoogspanningsleiding tussen Zuid-Beveland en Zeeuws-Vlaanderen. Verschillende trajecten worden onderzocht. Het meest waarschijnlijke is dat er een nieuwe tunnel wordt gegraven onder de Westerschelde. Vanuit België mag de stroom vanwege alle wetgeving niet komen. We hebben ook te maken met Europese regelgeving, want er zijn internationale verbindingen, ook tussen Nederland en België. Alleen die zijn niet bedoeld om een lokaal knelpunt op te lossen. Dus die verbindingen zijn echt bedoeld om de elektriciteitsmarkt te helpen en om ook het elektriciteitsnet beter in balans in heel Europa te houden. Maar dus niet om het probleem van Zeeuws-Vlaanderen op te lossen. Technisch kan het wel, maar wetgeving houdt het tegen. Het kost jaren om al die wetten te veranderen en zo lang kan Zeeuws-Vlaanderen niet wachten. Het klopt dat het inderdaad heel veel regels zijn die het ons tegenhoudt. En het probleem in Zeeuws-Vlaanderen is gewoon urgent. We kunnen het ons niet veroorloven om langer te wachten. En daarom willen wij als TenneT het elektriciteitsnet aanleggen, ook in Zeeuws-Vlaanderen. Dit jaar wordt er gekozen wat het gaat worden. Misschien komen er hoogspanningsmasten over de Westerschelde heen van Zuid-Beveland naar hier. Maar waarschijnlijker nog is dat er wordt gekozen voor een tunnel. Een nieuwe Westerschelde-tunnel, speciaal voor stroomkabels.
En als dat het gaat worden, dan kost het allemaal bij elkaar meer dan €1 miljard. De bezuinigingen bij het Lodewijk College in Terneuzen komen niet uit de lucht vallen. Dat schrijft schoolbestuurder Steven van Nispen in een brief aan de gemeente Terneuzen. Volgens de school was al langer bekend dat tijdelijke rijksbedragen zouden vervallen en daarmee ook tijdelijke banen. In de brief spreekt hij zijn teleurstelling uit in de gemeente. Die stuurde vorige week zonder overleg een brandbrief aan het ministerie om de bezuinigingen terug te draaien. Door niet te overleggen zou een verkeerd beeld zijn ontstaan. Bij het Lodewijk College verdwijnen 50 voltijdsbanen. Volgens het bestuur kan dit zonder gedwongen ontslagen. De onderhandelende politieke partijen in Middelburg zijn eruit. GroenLinks, PvdA, LPM, SGP en de VVD hebben een akkoord op hoofdlijnen gesloten. Op maandag 15 juni wordt het nieuwe college geïnstalleerd. Volgende week maandag gaat de nieuwe coalitie nog in gesprek met de rest van de raad over een aantal thema's. De uitkomsten daarvan worden nog verwerkt in het hoofdlijnenakkoord. Middelburg is de 7e gemeente in Zeeland met een nieuw college. En het voormalige truckerscafé De Rode Leeuw in Nieuw- en Sint-Joosland is gisteravond brand uitgebroken. En dat was niet voor het eerst, want zaterdagavond woedde er ook al een brand. Om de brand van gisteren goed te bestrijden moesten houten delen van het pand worden gesloopt. Het café langs de A58 staat er al meer dan 10 jaar. Het afgelopen jaar is er meerdere keren brand geweest. Tijdens het nieuwjaarsnacht vorig jaar woedde er nog een zeer grote brand en kwamen 200 huishoudens zonder stroom te zitten. Een jaar geleden kwam Cas Keulig vanuit Groningen naar Zeeland om directeur te worden van Noordzeepoort. Tijd dus om terug te blikken op zijn eerste jaar. Die nu vooral in het teken staat van hogere prijzen als gevolg van de oorlog in Iran. Hoewel dat niet de grootste uitdaging is voor het havenbedrijf. Sommige bedrijven die hebben weliswaar last van hele hoge grondstofprijzen, maar hun verkoopprijzen zijn nog hoger. Dus die profiteren hier op dit moment maximaal van. Maar dat is natuurlijk allemaal, dat is mooi dat je dan even winst maakt, maar dat is niet stabiel. Iedereen weet, dit houdt een keer weer op, dan zakken die prijzen weer en dan. Dus je kunt op basis van zo'n incidentele situatie geen beslissing nemen of je wel of niet investeert. Wat het afgelopen jaar ook niet hielp, was de bureaucratie. Niet alleen in Den Haag met wisselende kabinetten, maar ook in Brussel. Dan zie je hoe ver ambtenaren in Brussel van de werkelijkheid afzitten. Die bijvoorbeeld begonnen met een voorstel van als we nou zorgen dat die pachtcontracten niet langer dan 5 jaar duren. Dan hebben we elk 5 jaar de mogelijkheid om te zeggen, nou dit bedrijf willen we wel en dat bedrijf willen we niet. Dus daar stopt. Wel innovatief natuurlijk. Ja, dat is hartstikke innovatief, maar daar gebeurt er ook helemaal niks meer. Hè? Want als jij een fabriek moet installeren op een terreintje waarvan je maar zeker weet dat je daar 5 jaar de eigenaar van bent, dan ga je dat natuurlijk niet doen. En toch kost het ons 1,5 uur om de ambtenaren te overtuigen dat dit geen goed idee was. Het is gelukkig niet alleen maar kommer en kwel. Er is ook succes. Bijvoorbeeld een investering van €500 miljoen door LanzaTech. Ja, hier gaat een Amerikaans bedrijf, LanzaTech, een fabriek bouwen. En die fabriek gaat het biologische bestanddeel van kerosine, de vliegtuigbrandstof, maken. Dus vliegtuigmaatschappijen zijn verplicht om een deel van hun brandstof naar biologisch materiaal om te zetten. Ja, dat moet iemand voor ze maken. Dat gaat LanzaTech hier doen. Hoeveel banen gaat dit opleveren? Ja, zo'n chemische fabriek levert over het algemeen een beperkt aantal mensen dat werkelijk dadelijk in die fabriek werkt. Dat is 50, 60 man. Maar het bouwen en het onderhouden van zo'n fabriek, dat zijn echt honderden banen. Moet je dat eigenlijk dan nog wel willen? Zo'n chemische fabriek die maar tussen aanhalingstekens 50, 60 banen oplevert. Dit is ook nodig om onze energietransitie te realiseren en om meer duurzaam te worden. Ja, daarvoor heb je dit soort bedrijven nodig. Dus we zijn er eigenlijk heel blij mee. Als u dan na 1 jaar de balans opmaakt, wat is dan de boodschap? Die haven die is heel groot. We hebben, volgens mij zien we dat onvoldoende, maar deze haven is 3/4 van de haven van Rotterdam. Dat is echt heel groot. En super belangrijk dat die grote industrie er is, want daar begint het mee. Dat zorgt voor werkgelegenheid en dat zorgt uiteindelijk ook voor welvaart. Maar juist die grote industrie wordt door veel mensen gezien als vervuilend. We hebben het wel nodig, los van dat we daar heel veel van onze spullen vandaan halen. Maar daarnaast ook om onze welvaart, om onze voorzieningen op peil te houden. Het is niet voor niks dat in Zeeland 2050 gezegd wordt, we hebben 100.000 nieuwe Zeeuwen nodig. Maar die 100.000 nieuwe Zeeuwen moeten wel ergens werken. Het voorzieningenpeil wat we nu hebben is niet in stand te houden met het huidige aantal Zeeuwen dat we hebben. Dus we moeten zorgen dat er meer industrie komt, meer bedrijvigheid komt, waar mensen kunnen werken en dan dus ook mensen hier komen wonen.
Is het een flitspaal of toch de kap van een cv-ketel met politiestrepen? Bestuurders die de afgelopen week over de Deltastraat in Nieuwekerk reden, moesten soms 2 keer goed kijken. Maar het is toch echt de kap van een cv-ketel. Herman Kik uit Nieuwekerk heeft die in zijn tuin neergezet, maar niet zonder reden. Even een aanscherping dat we toch zachter door de wijken gaan rijden, want een ongeluk, het is zo gebeurd. Als hij vanuit zijn huis naar buiten kijkt, ziet hij regelmatig auto's te snel door zijn straat rijden. Dat moest veranderen en hij kwam met een creatieve oplossing. Ik heb gewoon die kap, dat is gewoon één geheel. En even gekeken op internet en een paar spuitbusjes en de boel die strepen erop gespoten. En ik heb hem neergezet. Sinds de kap er staat, ziet hij effect. Mensen houden echt in. En ze halen de snelheid eruit. Fietsers die geven zelfs, steken er hand uit. In dit geval niet. Wat er eigenlijk nog nooit gebeurd is. Dus daar kijk ik op. Dus ik geniet er eigenlijk een beetje van. Maar of de kap mag blijven staan, is nog even afwachten. De handhaving rijdt hier ook dagelijks langs en ze zijn nog niet uit hun auto gekomen. En ik heb voor de rest, ja, ik weet het eigenlijk niet. Hij staat op eigen grond. Ja, en de politie laat weten dat het gebruik van de politiestrepen niet is toegestaan. En voor het plaatsen van de kast zijn geen duidelijke regels. Hoewel de zomer gevoelsmatig al een tijdje aan de gang is hij meteorologisch vandaag pas gestart met redelijk zomersweer en maximaal 22 graden. Ja, en haal de weer-bingo-kaart maar weer tevoorschijn, want vanaf morgen komen bijna alle weertypen weer voorbij. Het wordt wisselvalliger, er komt meer wind, bewolking en veel regen en onweersbuien. Dat alles bij maximaal 20 graden. Ja, tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu een fijne avond en graag tot morgen.